We gaan vandaag weer voort met mijn reis naar New York. Maar voor we doorgaan wil ik graag nog even zeggen dat er een eerste en een tweede deel hier al van is. Dus kijk die misschien best eerst. En ik wens jullie alvast veel plezier met kijken van alle video's. Goed, de vierde dag alweer. En wat je nu ziet is een robot. En dat stond in ons hotel. Het is een speciale robot die je bagage bijhoudt op de dag dat je vertrekt. Maar ja, goed. Dat was gewoon even leuk om te zien. Vandaag was het eindelijk wat beter weer. Het was de vorige twee dagen heel koud geweest en veel wind en het heeft ook geregend. Maar vandaag scheen eindelijk de zon en was het dus ook wat warmer. We zijn met de Staten Island Ferry, dat is een gratis overzetboot, naar Staten Island geweest. Vanaf die boot kon je echt super mooi de skyline van New York zien. Ook omdat het zo goed weer was, hadden we daar heel veel geluk mee. Maar je kon ook het Vrijheidsbeeld zien, je kon Ellis Island zien. Je kon echt van alle dingen zien die je van eigenlijk in het centrum van New York niet kon zien. En ja, dat was ook heel leuk om dan alles eens van wat verder te zien en dat je dan echt een heel mooi overzicht had. Nu, op Staten Island zelf zijn we niet echt geweest. We zijn gewoon heen en terug met de boot gegaan, want we gingen eigenlijk voor het uitzicht. Na de ferry zijn we doorgegaan naar de High Line. Dat is eigenlijk een metro, ja, metrospoor van vroeger, dat nu eigenlijk omgebouwd is tot een park en het loopt eigenlijk boven de stad zelf. Dat was gewoon leuk om over te wandelen, meer was er ook eigenlijk niet te zien. Je zag naast de wandelweg dan oude sporen van vroeger en ja, dat was gewoon mooi. Een beetje natuur en zo. En het was wel nog heel hard aan het waaien, je ziet het ook een beetje aan mijn haar. Maar het was gewoon mooi om eens te zien, omdat je het ook wel vaak op foto's hebt gezien. En ja, dat was gewoon heel gezellig in het zonnetje en lekker warm, als er niet te veel wind was tenminste. En ik weet niet of jullie Hallo Televisie kennen. Dat is een Belgisch tv-programma waar mensen eigenlijk naar tv kijken en dat wordt dan gefilmd. Daar kwam ik op de High Line twee mensen van tegen, namelijk deze. En dat was super grappig dat je die daar tegenkwam. En voor de rest was de High Line echt een super top avontuur. Het was helaas alweer zondag en we waren 's morgens ergens gaan ontbijten, maar dat heb ik helaas niet gefilmd. Maar daarna zijn we weer met de metro, zoals eigenlijk altijd, naar Central Park gegaan. En wie herkent hier het Palace Hotel uit Gossip Girl? Of de Mad Steps, waar Blair altijd kwam lunchen 's middags. Het was echt super leuk om daar ook eens te zijn, omdat je dan op de plaats was waar Gossip Girl was opgenomen. In de Whole Foods zijn we sushi gaan halen. Ik had dat nog nooit gegeten en ik wou het echt al super lang eens eten. Dus we hebben daar dan sushi gekocht en zijn we in Central Park gaan opeten. Central Park is echt een super gezellig, maar super groot park waar je echt gezellig kan wandelen, zeker als de zon schijnt. En ja, er lopen echt overal eekhoorns rond. Je kan het niet zo heel goed zien, maar ik heb er echt veel gezien en dat is gewoon super grappig, want ze komen echt heel dicht omdat ze geen bang hebben. Ik vond het echt super leuk om zo in de zon lekker warm door Central Park te wandelen. Het was echt heel gezellig, heel aangenaam en ik wil er zeker ooit nog eens terug doorwandelen. En na Central Park zijn we gewoon terug naar ons hotel geweest. We hebben 's avonds nog ergens iets gegeten en dan zijn we gewoon gaan slapen. Jullie horen waarschijnlijk al afkomen wat ik nu ga zeggen, maar de rest van de reis zie je dus in mijn volgende video. Oftewel dus morgen vroeg, maar ja, wanneer je dit ook kijkt, in mijn volgende video. Bedankt voor het kijken naar deze video. Vergeet deze zeker geen duimpje omhoog te geven en abonneer ook zeker, zodat je mijn volgende video's kan zien. En ik zie jullie heel graag morgen. Bye!